Op het parkeerterrein van Zorg de Keizer Gezondheidscentrum konden mensen zich maandag laten testen op het coronavirus. 118 mensen lieten zich vanuit de auto testen op COVID-19. Ook Connie Langekamp bezocht de mobiele testlocatie. Nou, niet dat ik het idee heb dat ik het heb gehad, want ik voel me hartstikke fit. Maar ik vind het wel heel belangrijk. Ik geef pilatesles, je bent in beweging en je werkt met mensen. En ik vind het ook wel heel belangrijk dat ik zeker weet dat ik het niet gehad heb. Het was een klein beetje spannend, merkte ik. Ik denk dat ik het spannend vond van nu gaan we het weten. Heb je het gehad of heb je het niet gehad? Dus, maar het voelde wel goed. En hoe was het? Fluitje van een cent, hè? Ja, het is even afwachten nu wat de uitslag is. Het is natuurlijk altijd spannend van heb ik het gehad zonder dat ik ziek ben geweest. Maar dat gaan we afwachten. Het is eigenlijk begonnen naar aanleiding van mijn moeder. Mijn moeder heeft een dubbele longontsteking gehad. Ja, die loopt nu nog met klachten rond. Maar, en zij is op dat moment niet getest. Dat was eigenlijk in februari. En toen dacht ik, ja, we moeten eigenlijk kunnen gaan testen. En toen dacht ik, ja, ik wil ook getest worden. Om testen in Venray mogelijk te maken zocht Christel contact met de stichting IM-test. En wij als stichting hebben als doel om mensen eigenlijk het zelfvertrouwen terug te geven dat als je het gehad hebt, dat je lichaam dat aan kan. En in Nederland werden heel veel mensen niet getest. En dat is nog steeds zo. En die mogelijkheid, die behoefte was er. Ik kom uit de gemeente van de eerste besmetting, Loon op Zand. En om me heen waren allemaal mensen ziek en die zeiden, is dat het nou? En toen dacht ik, ja, maar die vraag, dat is zo'n essentiële vraag. Er is zoveel angst. Er is gewoon veel angst. Het wordt wat minder, maar er was heel veel angst. En dat kan je beantwoorden. Ik wist dat je dat kon beantwoorden. Dat is technologie meer dan 30 jaar oud. Dus dat kunnen we als westers land, maar ook in niet-westerse landen. En toen zijn we dat op gaan zetten. Toen zijn we gaan nadenken, hoe kunnen we dat doen? Hoe kunnen we dat betrouwbaar doen? Eerst de test mobiel op de locatie. En vervolgens een ELISA-test heet dat. Dat is bloedafname. En dan worden de antistoffen werkelijk niet helemaal exact geteld. Want dat zijn er natuurlijk vele. Maar wel een waarde daaraan gegeven. En doordat je die 2 etappes doet, kom je aan een hele grote nauwkeurigheid. Hè. Ergens in de grootte van 1 op de 10.000 kom je dan. In combinatie met het ziektebeeld, want dat is de derde factor. Hè, als je koorts hebt gehad, eventueel longontsteking hebt gehad, benauwd hebt gehad, ja, dan kom je wel aan een hele grote nauwkeurigheid. De test kost €70. €70 is ook een flink bedrag. Dat is absoluut waar. Het is gewoon geld. Het is echt geld. Maar als je kijkt, iedereen of veel mensen hebben mensen in hun buurt die een bloedtest hebben ondergaan op allerlei waarden. En als je daar de rekening van thuis hebt gekregen en het vergelijkt met deze 2 testen, eigenlijk heb je dan zelf het antwoord verkregen. Ik hoop dat het dat vertrouwen weer geeft en vanuit daar ook weer kunnen gaan sturen van wat kunnen we gaan doen met elkaar en hoe kunnen we weer samenkomen. Ja, nou 99,7%. Nou, ik heb er goed vertrouwen in. Ja. En mensen zijn ook heel blij, dat is raar. Ik zeg wel eens, de enige blije test dat je positief bent is corona en zwangerschap. Meer kan ik er niet verzinnen. Want de andere ben je liever negatief natuurlijk, meestal.